Dit is dus met gesso en marmermeel. De goedkope gesso van de Action met goedkoop marmermeel. Dat meng je tot een beetje stevige massa. Smeert het erop, veunt het droog. Dit gebeurt er. Super simpel, super makkelijk en lekker goedkoop. En daar gaat het om. Kijk, ik ben nog bezig met wat meer laag aan te brengen. Het is nu avond en ik had gewoon geen rust in mijn lijf. Voor mijn gevoel heb ik de hele dag gezeten. Dat is niks voor mij. Dus ik denk, ik ga nog eventjes een paar laagjes aanbrengen. Hier heb ik gesso met zand gedaan. Dat gaat prima over elkaar heen. Nou, dit ga ik morgen bewerken. Nu ga ik nog even verder met veunen. Maar ik wilde jullie toch alvast laten zien hoe mooi je krakelé je eigenlijk krijgt. Kijk, dat is waar we naar op zoek zijn. Met goedkope marmermeel en gewoon de gesso als acrylbinder van de Action. Je kunt van alles er doorheen doen, ook Powertex, maar deze vond ik ook erg mooi. Ik hoop dat je wat aan mijn tips weer hebt. Fijne avond nog.